Wacho, kegi ocean is kachno. Dat mag je joten, dat mag je lachno. Dat ik achno, os esano niet is kachno. Yo, macho, os esano is kachno. Kamutik, yo, tik kamutik, het is aan ik. Yo, tik kamutik. Tik kamutik is aan ik. Os doen het aan je break. Ik kan je hier de chick. Zij kan het als een spijt. Tik kamutik nog tijd. Nog je had het nog niet tijd. I can chick shit, I can chick, ik kan rijk. Yo, taking a nick, I say I can, knife of chick. Yo, jaren nick. Yo.